Een van de meest onderschatte dingen in een fotoshoot is styling. Je kan een fantastisch model voor een fantastische achtergrond zetten. Maar als de styling niet goed is, ja, dan heb je een, vind ik, wat simpele foto. Zoals gezegd, styling kan een foto van oké naar wauw maken. Van een normale foto naar perfect. Maar ja, hoe doe je dat met styling? Is het duur? Heb je een aparte stylist nodig? Wat voor budgetten heb je nodig? En dat is eigenlijk waar de truc is. De hele styling hoort hier te zitten. Je eigen creativiteit. Waar jij aan denkt, moet je waar kunnen maken. En dat klinkt veel ingewikkelder dan dat het is. En eigenlijk is alles mogelijk. Maar onthoud ook, styling is niet alleen kleding. Het is ook de set en natuurlijk het licht. Want licht is ook een hele mooie styler.